Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Ik ga het hebben over de strategie van Rusland in de oorlog met Oekraïne. Ik heb eerder deze week andersom een video gemaakt, strategie van Oekraïne. Nu gaat het om Rusland. Hoe gaat Rusland deze oorlog winnen, denken ze? Nou, we moeten even terug naar het begin van de oorlog. Waarom heeft Rusland het gedaan zoals het heeft gedaan? Nou, Rusland had succes met die aanpak in Georgië, in Kazachstan, in Wit-Rusland en in Syrië. En wat was dan die aanpak? Dat was eigenlijk het overweldigen van de tegenstander. Heel veel mensen inzetten, naar binnen rijden en ja, eigenlijk in een golf alles in één keer oplossen. Dat werkte in al die landen. Dus toen kwam Oekraïne. En bij Oekraïne leek dat ook succesvol te kunnen zijn. Want wat was dan de realiteit in Oekraïne? Nou, er was veel corruptie in het land. En er zat een regering die geleid werd door een president die het niet goed deed. En die eigenlijk alleen maar een acteurtje was. Die op basis van ik ga wat doen tegen de corruptie was gekozen. En ondertussen amper iets deed tegen die corruptie. Dus ze hadden het idee, die Russen, van nou, die president die is niet populair. En dat is een acteur die verdwijnt wel. Die pakt het vliegtuig weg en wij nemen Oekraïne over. Dat was de insteek. Nou, hoe hebben ze dat gedaan? Door gewoon met z'n allen naar binnen te rijden. En dat was bij Kiev, dat was bij Kharkiv en het was in het zuiden. En in het zuiden is het ze gelukt om hele landdelen te verkrijgen, omdat daar relatief veel Russisch sprekende mensen waren die bereid waren op dat moment om mee te werken met Rusland. En daarom hebben ze dus in het zuiden die landbrug voor elkaar gekregen. Eén van die doelen van Rusland was die landbrug naar de Krim. Nou, dat was direct gelukt, dus dat gaf hoop voor meer. Het ging alleen mis, want de president van Oekraïne, Zelensky, die werkte niet mee. Die bleek ineens als acteur een hele goede oorlogspresident te zijn. Hij wist het land te verenigen, hij wist ook hulp vanuit het buitenland te krijgen. En waarom ging dan die eerste aanval van Rusland in het noorden mis? Dat heeft puur te maken met de informatie die Amerika aan Oekraïne gaf. Amerika gaf aan, dit gaat er gebeuren, daar moet je je mensen hebben. En dat heeft in het noorden het Oekraïense leger dankbaar gebruik van gemaakt. En dus ook die Russen kunnen pareren. In het zuiden ging dat niet door verraad, door enkele hooggeplaatste Oekraïense militairen. Dus daarom ging het daar wel mis. Nou, uiteindelijk dus die aanval van Rusland die mislukte in het noorden. En in het noorden is de kern van het Russische beroepsleger verloren gegaan. Daar is die file van 40 kilometer ontstaan en die Russen zijn daar ingemaakt. En dat betekende, in wezen als je aanvalt met een leger, dan heb je bijvoorbeeld een voertuig, een infanterievoertuig, daar zit dan een beroepscommandant op en een beroepschauffeur en daar zitten gemobiliseerde infanteriesoldaten in. Nou, nu niet. Nu was het zo, er zat een beroepschauffeur en commandant en er zaten beroepsmilitairen als infanterie in. En ja, dat is dus daar vernietigd voor een groot deel. En daarmee waren ze dus een heel groot deel van hun beroepsleger kwijt. En dat kan je in een oorlogssituatie niet snel corrigeren. Dus qua manschappen was het direct een crisis voor Rusland. Dat betekent in de loop van de oorlog en het vervolg van die oorlog, dat je dus je capaciteit om een strategie uit te oefenen, dat je die moet beperken. Want je hebt geen beroepssoldaten meer. Althans, je hebt er maar heel weinig. Je moet het heel veel aanvullen met mensen die je er van straat hebt geplukt. En omdat het oorlog is, weinig hebt kunnen opleiden. En Rusland kon ze weinig opleiden omdat hun beroepssoldaten al weg waren. Die hadden ze nodig in de oorlog en ze hadden dus te weinig instructeurs. Dus wat kan je dan doen? Nou, Rusland heeft dus gezegd, oké, wij hebben een numeriek voordeel. We hebben ook heel veel artillerie, dus we kunnen heel veel schieten. We kunnen aanvallen, maar dan moeten we meatwaves, zetstormtroepen voor gebruiken. Dus die mensen die we opgeroepen hebben, dienstplichtig die we hebben, die zetten we in die zetstormtroepen en wij ook gevangenen. En de Wagnergroep, die zetten we allemaal in de zetstormgroepen en die vallen aan. En dat doen ze over een breed front, zodat Oekraïne nergens een meerderheid van soldaten kan verkrijgen en haar soldaten heel dun moet uitspreiden.
En wat is dan het doel van die Meatwaves? Dat is ergens een doorbraak forceren en dan land winnen. Nou weet Rusland dat ze met die soldaten die ze heeft niet direct een doorbraak kunnen uitnutten door heel Oekraïne te veroveren, maar ze kunnen wel weer een kilometer of wat opschuiven. Nou, dat zie je nu overal gebeuren. En ze hebben vervolgens gedacht van nou willen we ook een bufferzone in het noorden creëren, want dan kan Oekraïne niet meer rechtstreeks in Rusland aanvallen met artillerie of met drones. Die aanval was dus ook het verbreden van het front. Ja, dat is ook weer niet goed verlopen, maar de aanvallen in het oosten van Oekraïne, die verlopen nog wel naar wens. Dat is dan ook de enige plek, want de aanvallen bij Gerson, die mislukken juist nog steeds. Want het is er niet gelukt om die eilanden in de delta te behouden en ook niet terug te veroveren. Uiteindelijk het doel voor Rusland, eerste instantie dus de doorbraak. En het tweede, het grote doel is dan wel de verovering van heel Oekraïne. Dat is het uiteindelijke doel, want Oekraïne moet verdwijnen volgens Rusland en moet gewoon een deel van Rusland gaan worden. Kiev is in feite de geboorteplaats van Rusland. Dus waarom zou dat dan niet bij Rusland horen? Is het gedachte van Rusland. Die Oekraïense identiteit die bestaat volgens Rusland niet. Nou, daar zijn de Oekraïners het dus duidelijk niet mee eens. Die vinden zich wel dat ze bestaan, al heel lang bestaan. Dus vandaar dat dat zo'n conflict is. Dan is er nog één ding wat Rusland ook heel bewust doet. En dat is terreur naar de bevolking. En de reden daarvoor is kinderziekenhuizen beschieten, scholen beschieten, musea kapot schieten. En dat is puur de wil van de bevolking proberen te breken. Zodat de bevolking zegt van alsjeblieft stop, we gaan liever onder het juk van Rusland leven dan dat we deze strijd voortzetten. Nou, dat is nog steeds niet gelukt. Het is nog steeds zo dat de bevolking massaal zegt wij moeten tegen Rusland vechten. 55% van de Oekraïners zegt, een recente poll, ook van we willen helemaal niets toegeven. Dus ook de Krim moet terug Oekraïens worden. Dat is nog altijd 55% van de bevolking in het niet bezette gedeelte van Oekraïne die dat stelt. En dus geen enkele concessie aan Rusland doen. Dat is nog steeds 55% die dat vindt. De anderen, 45%, die willen wel concessies doen. En een concessie kan dan zijn alleen de Krim afstoten, of een concessie kan zijn, ja, wat ze hebben mogen ze houden. Ja, als je in Kiev woont, dan is dat wat makkelijker om dat te zeggen, dan dat jij daar gevlucht bent en zegt, ja, dan ben ik mijn huis en haard definitief kwijt. Dus dat is even het punt. Maar dit is dan die strategie van Rusland. Eigenlijk na het verslagen worden bij Kiev uit nood geboren, omdat ze dus geen beroepsleger meer hebben wat groot is. En dus beperkt maar hun soldaten kunnen inzetten. En je ziet nu ook dat die soldaten kort gehouden worden. Ze moeten aanvallen en daarachter staan dan de Tsjetsjenen. Wie terugkomt, die wordt dan doodgeschoten door de Tsjetsjenen. Dus ze moeten wel aanvallen. En ook weer zo'n puntje is recent. Ze moesten allemaal, als je de zetstorm komt, dan moet je je smartphone inleveren. Want je mag niet meer communiceren. Betekent dus dat als je daar gaat, je kan dan ook niet communiceren van hey, kan je ons daar helpen of daar helpen. Je kan gewoon niet meer communiceren. Is ook niet de bedoeling. Je hoeft alleen maar aan te vallen en daar om te komen. Het omkomen is dan jammer voor je, maar dat is deel van het doel van het Russische leger. Je bent gewoon een schietschijf en wat ze dan proberen is, omdat je dan beschoten wordt, van hey, diegene die jou beschiet gaan we met artillerie proberen dan alsnog te beschieten. Maar ze willen eerst weten waar zit dan diegene die jou beschiet. Dat is de Meatwave. Dat is puur het opofferen van soldaten om dan te zien waar zitten die Oekraïnse soldaten. En Rusland heeft nog steeds veel artillerie. Ze zijn met gigantisch veel artillerie begonnen. Maar je ziet nu wel dat het echt behoorlijk minder wordt. En die doorbraak, die willen ze echt forceren voordat ze door hun middelen heen zijn. En we hebben gisteren ook een hele grote aanval gezien. 53 voertuigen. Waarbij ze dan massaal proberen die aanval te doen om er dan wel door te breken. En ook die massale aanval is gisteren niet gelukt. Het lijkt een beetje een wanhopig verhaal te worden, want het lukt maar niet. En aan de andere kant, ze winnen wel iedere keer weer een veld, maar het gaat ten koste van veel. Ja, dat is dus
de strategie van Rusland tegenover die van Oekraïne. En wat het uiteindelijk gaat worden, ja, dat is natuurlijk nu nog onbekend. En er zijn heel veel factoren die kunnen veranderen. Het kan zijn dat China zich mee gaat bemoeien. Het kan zijn dat China juist stopt met zich te bemoeien. Het kan zijn dat Amerika stopt met zich te bemoeien. Dus er zijn heel veel factoren die het nog kunnen veranderen. Zoals het er nu uitziet, is mijn mening dat Oekraïne haar strategie gaat winnen. Maar dat is met de huidige uitgangspunten en ervan uitgaan zoals het nu gaat, gaat het dan door. Nou, dat is vrijwel nooit het geval. Er zullen dingen veranderen. Dus vandaar dat er echt van alles kan veranderen. Het is niet in beton gegoten. Maar ik denk dat de Oekraïnse strategie op dit moment de winnende strategie is. Maar daar mag je uiteraard een andere mening over hebben. Ik hoop dat je deze video interessant vond. Als je dat vond, geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!